Vandaag gaan we de eerste maquette ophalen. Dus de eerste is een soort van klaar. En de nieuwe tafel gaat nu naar binnen. En de andere maquette die gaat zo in de vrachtwagen. Dus dat heb ik maar even. Maak maar even een momentje van. Ik zit niet te wachten op Rob, die komt dadelijk van die kant. Nou rijden jongens, ik moet filmen. Ik moet filmen. Prehistorisch landschap op het Wena. Zou iemand de fiets misschien even tegen kunnen houden? Dus, ja. Nou, dat is de eerste helft. Nog 7 te gaan, de komende maanden, weken. Dus de tweede helft komt nu naar buiten. Ja, kunnen we nog wat Even een mannetje bij. Ja, ik wil filmen. Nou, ik wil even sjouwen. Want, Nou Fred, sta erin. Ja, dankjewel. Opgelucht. Ja, toch wel. Ik heb je net al een traan zien laten, hè? Stiekem. Nog 3 te gaan. Ja, nee, 7. Nee, 8, Ja, 6, sorry, 7 6.